Attention! Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en daar gewoon voor weer. Dames en heren, jongens en meisjes, maak een goed applaus voor zijn eigen de enige echte burgemeester van Maastricht, Wim Hillenaar. Goedenavond. George. Welkom. Zo. George. Ja. Waar wil je hem hebben? U mag daar Lang een plekje. Kijk eens. Kun je bij mij zetten, Marvin? Ik kom lekker bij die zitten. Yes. Zo. Jeroen, 15 minuten, hè? Keteer. 15. Keteer. Een streesketeertje. 10 minuten. Ja. Zo zitten we Zo. dan. Hè? Heeft u dit wel eens meegemaakt? In de mooie Sint-Janskerk in Maastricht? Een podcast setup. Nee. Heeft u wel eens een aflevering gezien? Weet u wat u te wachten staat? Ik heb geen flauw idee. Nou, dat is goed. Er stond Wat in dan voor mijn, een liefste? Dat is goed. in Dan mijn kan het... agenda stond een opname voor een podcast. Dus ik schrik me eerlijk gezegd het hoedje dat jullie er allemaal zijn. Ja. Maar Maar we wisten als we dit zouden zeggen dat hij niet zou komen. Dus ja. nee, Nou, flauw. ik heb wel eens vaker voor het publiek gezeten. En ik ben ook vaker in deze kerk geweest. Hele bijzondere dingen meegemaakt hier eigenlijk al. Oh. Ja. Nou, laten we het daar vanavond nog maar niet over hebben. Ja. We hebben, voordat we beginnen, laten we u even een filmpje zien van een interview die hij heeft gehad met Tessa de reporter. Ja. Het was een beetje een awkward interviewtje. Awkward. Ja. Van mijn kant? Nee, van haar. Oh. Meneer Hillenaar, hoe vindt u het om burgemeester te zijn in Maastricht? Fantastisch. Stad, dus wie zou dat niet willen, jongens? Ik hoop dat dat ook zichtbaar is. En wat is allemaal zo leuk? Alles, hè? Alles, hè? Meestal dingen waar je zegt, oké, volgens mij weet je wat. Want u bent Brabander. Ik ook. Hou gewoon down, hè? Nou, dat was het dan. Alles is leuk, hè? Alles is leuk, hè? Niet altijd. Nou ja, ik hoop dat het hier wat interviews gemakkelijk... zijn niet zo leuk natuurlijk. Nee, Was dat AI? nee, dat was echt. Dat zou er beter uit hebben gezien, denk Ja. ik. Nee, dus we proberen u uit te laten praten. Als we een vraag stellen, dan proberen we ook te luisteren. Dus het gaat iets gemakkelijker dan dit voorbeeldfilmpje, ja? Is dat Tessa de reporter? Sowieso een Ja. kunst in deze tijd, hoor, om mensen te laten uitpraten. Ja, vooral te luisteren. Ja. Ik luister. Goed. Marvin, die gaat echt het speciaals te vragen. Nou ja, speciaal. Ik vroeg me af, moet een burgemeester altijd serieus zijn? Kijk, wij zijn altijd serieus, maar ik vroeg me af of Ja. een burgemeester natuurlijk altijd serieus moet zijn. Nou, op de momenten dat het echt verwacht wordt, is het denk ik wel belangrijk om het te zijn. Maar ik vind sowieso een belangrijke levensfilosofie. Niet schrikken, hoor. Het ambt neem ik bloedserieus, maar ik vind eigenlijk dat je jezelf niet zo heel serieus moet nemen. Ja. En ik denk eigenlijk dat een van de problemen van deze tijd is dat we onszelf veel te serieus nemen. Maar goed, dat is meteen heel diep, hè? Ja. Nee, maar dat is waar we hier zitten, hè? Dat is een tip, dus maar voor zichzelf neem niet te serieus nemen. Nee. Ja. Jeroen die gewoon niet, hè? Nee, en het is ook heel belangrijk als je dat zinnetje uitspreekt waar je de klemtoon legt. Precies, Ja. dat probeerde ik eigenlijk te zeggen. Je zit op niveau. Ja, oké, we zijn Heb van ik hem start. te pakken? Ja, u Oké. heeft hem helemaal te pakken. Ja, superleuk. Onze podcast, ik zal het heel even kort uitleggen. We proberen altijd zo onvoorbereid een podcast in te gaan. Dat is goed gelukt. Het Maastrichts Keteertje, dat is 15 minuten. Ongescript. Ongescript. En we proberen altijd het randje op te zoeken en proberen zoveel mogelijk soorten, mensen en hoeken van de samenleving een klein beetje prikjes uit te delen. Om onszelf niet te serieus te nemen. Dus u mag hier alles zeggen, niemand luistert mee, het wordt niet opgenomen. Het is onder ons. Ja. Oké. Weten jullie waar een keteerke eigenlijk vandaan komt? Nee. Want je hebt hem niet alleen in Maastricht, hè? Oké. Je hebt ook het Brabants kwartiertje. Mhm. En dat is geen concurrentie, hoor. Maar ik heb me ooit uit laten leggen dat het is omdat dat heeft nog alles met ons verzet tegen de Hollanders te maken. Als er dan gezegd werd, het moet om 8 uur beginnen, dan is toch de basishouding, wie is degene om te bepalen dat ik om 8 uur moet beginnen? Ik wacht eens een keteertje.
Ik denk ook daar dat, echt dat vandaan. het Maastrichtse teken wel een dubbelzinnig iets is, omdat je het meestal te laat bent als Maastrichtenaar. Ja, maar dat vinden we dan niet te laat, want wie is die ander om te bepalen dat ik er dat kwartier eerder had moeten zijn? Dat zit er een beetje achter. Nou, Ja. Nou, u was netjes op tijd, dus op zich... Ja, u was netjes op prima. tijd. Ja, jullie niet. Nee, is dat uitgelopen, ja? Ja, was het uitgelopen? Ik weet Maar het. kunnen we niet dan nog nu in Maastricht doen? Of? Je mag het praten, maar ik spreek het alleen niet geweldig terug, vrees ik. Ah, oké. Ja. Nou, En, nee, dan doen we maar gewoon, ik had ook geen vader die het deed, dus maar ja. We gaan het hebben over uw mooie stad, Maastricht, over onze mooie stad. En dan blikken we even terug op Bureau Maastricht. Hoe vond u dat uw stad belicht werd? Eerlijk, Heel eerlijk. heel eerlijk. En ik denk dat heel veel mensen ervan geschrokken zijn. Ik denk dat het sommige mensen echt de ogen heeft geopend. Ik denk ook dat we er misschien wel wat meer respect voor de politie van hebben gekregen. Want die komen, die weten eigenlijk doorlopend de hele dag niet wat ze zomaar tegen kunnen komen. En staan daar vol in de linie. Hè? En wat we zonder meer geleerd hebben is natuurlijk dat er heel veel tijd, een beetje vertekend, want je krijgt niet een hele dag te zien, maar er gaat er heel veel tijd zitten in mensen met verward gedrag. Ja, En, enorm. onbegrepen gedrag is het tegenwoordig. heel goed. Ja, dat is een perfecte correctie. Het heet ieder half jaar net iets anders, maar inderdaad, het is tegenwoordig Ja, dat is als onbegrepen mensen gedrag. klagen natuurlijk, dan Ja, moeten ze wel ja, iets anders ja. aanhangen. Nee, maar dat maakt ook, dat is heel serieus, maar dat maakt ook dat we echt met elkaar zijn gaan nadenken, dat kan echt niet alleen op de politie terechtkomen, die moet dan sneller bij de opvang terecht kunnen komen. Wij hebben, dat is gisteren gepresenteerd, een maatschappelijk interventieteam in het leven geroepen. En dat is toch echt een mooie stap voorwaarts in die problematiek. Ja, ik heb een keer bij een overleg gezeten vanuit winkeliers, bij zo'n overleg bij de politie. En dat was de eerste aflevering van Bureau Maastricht. En daar werd inderdaad aangegeven, van eigenlijk de politie heeft te veel werk aan de mensen met onbegrepen gedrag, waardoor ze andere dingen weer, of te laat komen, of het personeel niet voor hebben, et cetera. Dat werk zullen ze best houden, want de politie is de 24/7 dienst. En als het echt spannend wordt, moet je het ook met politie doen. Dan kun je er niet... dat is niet zonder gevaar tenslotte. Maar ze moeten hem dan wel meteen, hem of haar, kwijt kunnen bij adequate zorg. Want ja, mensen verdienen zorg en niet een soort omgeving van opgesloten worden of geboeid zitten. Maar de zorg is dan het volgende probleem, denk ik niet? Nou ja, dat proberen we nu met dat interventieteam al een oplossing voor te vinden. Maar dan blijft dat blijft in die zin een probleem dat er ook nog steeds wachtlijsten zijn. En kijk, arbeidstekorten zijn er echt in alle sectoren, maar zeker ook in de zorg. Ja. Ik heb nu de laatste afleveringen gekeken van Bureau Utrecht, dat is zeg maar de vervolg op Bureau Maastricht. Dan denk ik dat Maastricht er ook nog wel enigszins goed vanaf komt op sommige momenten. En dat het probleem niet aan hier met België en Duitsland naast ons een groot iets is. Want dat is denk ik in het midden van het land nog extremer dan hier, als ik het heb teruggezien. Ja, ik heb het eerlijk gezegd niet gezien en het is altijd heel ingewikkeld om op basis van die beelden echt te oordelen. Maar voor niemand een geheim, hoe groter de stad, hoe meer problemen. Nee, En Utrecht is gewoon echt wel 3 maatjes groter. Hè? Dat is natuurlijk... en daar horen, dus dan zijn wijken met veel problemen samen zijn ook groter en dan krijg je dus ook weer grotere problemen. Dat is een soort wetmatigheid. Maar ik ben blij dat je het zo ziet, want volgens mij moeten we altijd de zegeningen tellen. Nee, altijd en vooral in Maastricht. Ja, zo is het. Wat verbindt u en Maastricht eigenlijk? Los van uw functie. Ik wou zeggen, ik werk op de markt, maar... Ook dat nog. Oh, woensdag en vrijdag. En de dagen daartussen, ja. Nee, vanuit mijn leven, de Maas. Ja, dat is wel, dat klinkt heel toevallig, maar dat is bijna mijn levensader geworden. Ik ben geboren echt aan de dijk van de Maas in Maasbommel. Ik ben opgegroeid in een dorp aan de Maas, Boxmeer. Ik heb jaren gewerkt in die andere Maasstad, Rotterdam. Ja. En was vervolgens burgemeester weer aan de Maas, Kuik. En ja, dan moet die volgende stap aan de Maas zijn. En dat is dan toch echt de mooiste stad van het land. En de eerste die de Maas... Ja.
En dat moest u vandaag zeggen. Ja, dat vond ik wel dat ik dat moest zeggen, maar dat zeg ik eigenlijk iedere dag wel een keer. En de meeste mensen zijn het ook met je eens. Ook, en dat is toch leuk, ook buiten Maastricht. En Ja. als je zegt, als je je voorstelt en je zegt, nou, ik ben burgemeester Maastricht, dan zie je bijna iedereen een lichte twinkeling hebben. Niemand denkt, wat ligt dat? En zelfs niet in het buitenland, hè. Maar ook een twinkeling van plezier van, oh, daar ga ik ieder jaar wel een keer naartoe. Of, oh, dat vind ik een mooie stad. Ja, dat heeft een hele fijne wijsmaak. En kijkt u dan ook uit naar de vastelavond? Ik kijk uit naar de vastelavond. Maar u Ik ben er viert ook carnaval. bloednerveus voor, hè. Ja, u moet dan wel Maastrichts gaan leren, hè? Nou ja, nee, maar die Max-overdracht, ja, Is dat een dingetje, ja? dat is wel een dingetje, ja. Maar En dat is het, Nou, als u vanaf nu gewoon elke keer als wij opnemen gewoon even een kwartiertje aansluit, dan kunnen wij dat Nee, gewoon... dat is Ik zie een nieuw format opbloeien. Ik leer, oh zo, dat we Maastrichts meer met de burger- oefenen. Ja, meer oefenen. Maar wij kunnen ook gewoon naar u komen, hè? Dat is geen probleem. Nee. Oké. Nou ja, alle goede ideeën zijn welkom. Maar of we daar iets mee doen, dat is een Goede tweede. ideeën. Maar u viert ook carnaval hier dan, of gaat u dan toch terug? Nee, even dat, naar, ja, wij vieren hem hier. Er komen vrienden hier naartoe. En dan, ja, maar vieren doe ja. Ik zeg altijd, de burgemeester moet het vieren. Je doet met de Polonaise mee, maar niet voorop lopen. Dus het is toch altijd wel een beetje met de handrem erop, geloof ik. Ja. Ja. Dus in die zin, altijd serieus, nee, het is ook hartstikke leuk, maar je zult mij niet met een snee in de neus ergens. Ook niet verkleed. Snee Wat? in de neus hoor. Maar dan snee. komen we weer bij Bureau Maastricht. Oh, ja. Dat moet je niet hebben. Wat, sorry, gewoon even. Een snee in de neus. Ja, het is gewoon heel erg zaad. Ja, dat snap ik. Ja. Maar ook niet stiekem Maar verkleed. dat klinkt toch niet? Ja, jij dacht echt een steen in de neus. Daarom Ja. zeg ik, dan komen we bij Bureau Maastricht. Ja, daar Snap je? komen we, ja. Ik snap Maar ook dat niet er een- is Ja, die stiekem- kennen wij ook wel, ja. Ja, we moeten de grap altijd even tegen Marvin uitleggen. Maar ook niet verkleed, dat hij zegt van nou, vandaag ga ik als... En Nou dan ja. herkent niemand mij en dan ga ik hem gewoon eens goed raken. Nee, dat laatste toch niet. Maar verkleden ja. En de grote gewetensvraag voor zowel de gouverneur als voor mij is of we nou wel of niet onherkenbaar verkleed met de flochards meedoen. En Ah, dat is wel- dat laten we ook nog maar even een mysterie. Oei, oei. Ja. Dat is wel echt Ja. op trouwens. Ja. Ik vind het ook echt Ja. leuk. Ik ga me wel van begooien, zo anders. Ja, die hebben ze van dat gebeetje en... Ja, dat vind ik wel echt leuk. ik ken ze nu hoe doen trouwens. Ah, zo. Ken ze hoe doen. Wat zijn de grootste uitdagingen komend jaar? Jaren. Laten we dat dan meteen even oplossen. Oké. Het een beetje gezellig houden met elkaar. Nee, de grootste uitdagingen zijn... Ja, dit kan eigenlijk alleen maar een serieus antwoord zijn natuurlijk. Hè. Dat is toch... Dat heet met een chic woord segregatie, maar dat is wel dat we uit elkaar aan het groeien zijn. Dat de mensen die wat hebben en die niks hebben. En dat we gewoon blijven omzien naar elkaar en dat we allemaal van die stad houden, maar dat we als stad ook zorgen voor iedereen. En dat is echt wel... dat is minder vanzelfsprekend dan de jaren 15 geleden, zeg maar. En dat heeft allerlei oorzaken. Het is te makkelijk om te zeggen, ze doen hun best onvoldoende. De economie is best ingewikkeld en zo. Maar je ziet hier ook echt nog armoede die van generatie op generatie gaan. En daar moeten we echt mee aan de slag. Ja. Dat is denk ik de hoofdopgave. Vergroening is ook een hele belangrijke. Nieuw stadion van Nieuw stadion MVV. van MVV. Ja, vind ik echt wel wat minder belangrijk. Ligt gevoelig, denk ik. Ligt Ja, gevoelig. Denk jij maar- dat die met Tom... Kijk, nou, ik begon zit met dan? hele serieuze onderwerpen en dan heb je need to have en nice to have, zal ik maar zeggen. Mhm. En dat laatste valt toch echt onder nice to have. Ja. Ja. Oei. Nee. Ja, Ik je liet moet ook even eerlijk blijven, toch? Ik liet even expres het stil te vallen, maakt helemaal niet uit. Nou, houdt u van een lekker biertje? Want we hebben Van een een klein lekker biertje, zeker, presentje ja. voor u. Oké, hebben mooi. een Het heerlijk- kriteertje is al om. Ja, Gooi, Kom eens op die deur. John, leeft Is in er nog? nog? Nog 2 minuten. Nog 2 minuten. Twee. Nou, Jeroen, dat is juist genoeg al. Het mooiste moment als burgemeester van Maastricht tot Ja. nu toe. Het mooie, ja, dat zijn echt, dat is... Dat hele is vanavond. Nu. Ja, precies. Na Tom Dumoulin mogen optreden in een podcast, in een onverwachte in de kerk. Ja, nee. En dan een Maastrichts kriteertje vullen wat zo snel om is.
Nee, heel veel mooie dingen. Je ontmoet heel veel mooie mensen. Maar ik denk wel dat hoe spannend ik die machtsoverdracht ook vind, het is tegelijkertijd ook het mooiste. Dus ik geloof, en dat zeg ik omdat mijn vrouw nou ook aanwezig is, maar het duet wat ik met haar gezongen heb, laat ik dat dan maar tot het mooiste moment tot nu toe verklaren. Ja. En dan wil ik nog één mooi moment aan toevoegen, dat wij dadelijk even samen op een foto gaan. Ja, dat wordt Dan mag u met Marvin op de foto. Dank u wel. Applaus voor de burgemeester! We hebben toch fotografen, nee, of niet? Jazeker. Kijk eens aan. Kom even voor staan, zo maak ik Niet te binacht voor Merkel de is. Kom even. Ja, ik zou even gewoon niet doen. Dat loopt dat niet de hele dag. Jeroen?